Goedemorgen. Goedemorgen. Even een test. Goedemorgen, dames en heren. Welkom hier in Warga, Bijlsma. Dat doe ik samen met Christel van Duren. De eerste is in de baan. Idun Kildergaard. En die wordt voorgesteld door Gosse Pieter Hellinga. Als je zover bent, dan mag je wel beginnen. Succes. Ich muss ook verlezen. Toen gucken wir erst mit dem Korb. Nee, guck ja noch. Zur Sicherheit oder so. Ja, das hat sie nicht. Spannend. Definitiv. Tussen K en A in bedrag. Was habt ihr denn zu schreiben? Lass doch. Ah, bleiben Sie dann ja nicht dabei. Oh, die ist wach. Das ist gut. Das wird sie immer machen. Du sagst ja immer, sie ist immer so ein bisschen. Ja, aber du sagst es ja auch hier.
soll dann wirklich live dabei sein. Ja, wa? Naja, die Bude hat alles gut geklappt. Dachte mir dann nicht. Ja, wir haben telefoniert, aber das hat nicht. Ja, ja. Oké, we hebben gekeken naar nummer 1. Een paard wat netjes voorgesteld is. Een paard wat in zijn vooral opvalt dat hij eigenlijk met een hele gemakkelijke beweging zeg maar, door de baan gaat. Goed lichtvoetig. Mocht in het algeheel wel iets krachtiger zijn. En mocht iets meer het achterbeen meer nog onderbrengen. Waardoor hij dan misschien nog iets meer ruimte zou creëren. En dat zie je eigenlijk in al de 3 gangen wel terug. Maar hij heeft wel een goede balans. En hij draagt zich wel goed. En laat zich heel goed daarin bewerken. Krijgt vandaag voor de stap een 6,5. Voor de draf een 7. Galop een 7,5. Houding en balans 7,5. Souplesse 7,5. Het schakelen een 7. Impuls een 8. En komt totaal op 79,5 punt. En de total score is 79,5 point. Gaan we door met nummer 2. Isan van Broekhuizen. En wordt voorgesteld door Sandra de Groot. En als je klaar bent mag je wel beginnen. Succes.
Ja, ben ik binnen? Ja. We hebben gekeken naar Isan van Broukhoezen met Sandra de Groot. Nou, een paard met superveel ruimte en heel mooi in de stap een goede takt. Veel houding. Soms nog ietsje zoekerig in de balans, maar dat mag ook. Hij is nog maar 4. Heel goed krachtig achterbeen. In de galopade achterbeen sluit super mooi aan. Pakt goede sprong, mooi naar voren en opwaarts. Dus kortom, wij waren zeer enthousiast. Voor de stap hebben we gegeven een 8,5. Voor de draf een 8,5. De galop een 8. Houding en balans een 8. Souplesse een 8,5. Schakelen een 8. Impuls een 8,5. Een totaalscore van 91 punten. De total score 91. Dan gaan we nu kijken naar nummer 3. Hanna. Gereden door Margot Arkema. Als je zover bent, dan mag je beginnen. Jury is goed erop.
weer gekeken naar nummer voorgesteld door Margot Arkema. Paard wat in het algemeen correcte basisgangen heeft. En mocht er voor mijn gevoel iets meer vanuit het schouder komen. Dus vanuit het achterbeen iets meer onderbrengen. En dan vanuit het schouder meer bergop willen lopen. Dan iets meer schoudervrijheid. Ook zie je dat wat terug in de galop. Als je galoppeert, dan is hij mooi gedragen. Heel correct. Mocht ook daarin wat meer schoudervrijheid. Iets meer het gevoel hebben dat hij wat meer ruimte creëert daarin. Paard wordt goed voorgesteld. Krijgt vandaag voor de stap een 7. Voor de draf een 7. Voor de galop een 7. Houding en balans een 7. Souplesse een 7. Schakelen een 7. Impuls een 8. Totaalscore van 78 punten. Total score 78. Gaan we door met nummer 4. Veldblom van het Jonger. En wordt voorgesteld door Dominique Veenstra. Zodra je klaar voor bent, dan mag je wel beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar Vierblom van de Tjonger met Dominique Veenstra. Paard wat nog een beetje jeugdig aandoet. Wel een mooie houding. Ja, helaas blijft hij in de stap te kort. Iets te kort in het voorbeen, vooral rechtsvoor. Het achterbeen zou ook het voorbeen wat mooier mogen verdrijven. In de draf zou hij ook wat krachtiger nog mogen doortreden. Het ritme in de draf is daarentegen wel weer mooi, maar ja, het doet nog een beetje jeugdig aan. In de galoppade zou hij wat mooier voorwaarts mogen galopperen. Hij blijft nog iets te veel opwaarts en daardoor ook nog wat strak in zijn lichaam. En vooral rechtsom zou daarin wat meer lossigheid nog mogen tonen. We zijn gekomen tot de volgende cijfers. In de stappen 5, de draf een 7, de galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impuls een 7. Totale score van 69,5. De totally score 69,5. En dan gaan we over naar nummer 5. Alice Beert van Vriesburg met Lucie Boelens. Als je zover bent, dan mag je starten.
De uitslag van nummer 5. Alice Birte van Vriesburg. Paard wat veel opvalt omdat hij grootramig en veel houding heeft. In zijn doen en laten is hij heeft hij wat spanning. En dan beweegt hij wel veel vanuit omhoog, zeg maar. Mocht wel meer lossigheid laten. Dat zien we dan ook vooral weer terug in de stap. Want dan is hij achter niet helemaal gelijk. In de draf maakt hij eigenlijk wel een goede houding. En dan beweegt hij daarin makkelijk. Maar vindt hij in de overgang ook nog wel iets moeite. De galop mocht hij wat meer ruimte creëren in die lossigheid. Waardoor hij eigenlijk ook wat losser en ruimte maakt vanuit het achterbeen naar voren toe. Krijgt vandaag voor de stap een 5,5. Voor de draf een 7. Galop 6,5. Houding en balans een 7. Souplesse 6,5. Het schakelen een 6,5. Impuls een 7. Totaal score van 72 punten. Total score 72. Gaan we door met nummer 6. Grutske dame. Voorgesteld door Annette Verbeek. Zodra je er klaar voor bent, mag je wel beginnen.
We hebben gekeken naar Grutske Dame onder Annette Verbeek. Nou, heel fijn voorgesteld. Je rijdt er echt heel mooi aan en past je ook een beetje aan, hè, aan het paard. Paard mist nog wat kracht, is nog een beetje jeugdig in alle 3 de gangen. In de stap zou die dan wat meer ruimte mogen. In de draf wel heel mooi voorbeengebruik, een mooi ritme, maar is nog echt dat stukje kracht van achteruit en mag nog iets meer ondertreden. Dat zien we dan in galop ook een beetje terug. En dat hij wat mooier van achteruit onderdoor mag springen en wat meer gewicht op zou mogen nemen. Hè, dus dat is ook nog een beetje die jeugdigheid. We zijn gekomen tot de volgende cijfers. In de stap een 7, de draf een 7,5, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7,5, schakel een 7, impuls een 7,5. Een totale score van 79 punten. De totally score 79. Dan gaan we over naar nummer 7, Winnie van der Meerbos onder Henriette Kleefman. Als je zover bent, dan mag je beginnen.
we hebben gekeken naar nummer 7, Winnie van der Meerbos. Voorgesteld door Henriette Kleefman. Een paard wat in zijn algeheel het achterbeen meer onder zou moeten brengen. Waardoor hij eigenlijk daar vanuit meer het paard eigenlijk bergop en meer ruimte creëert. Dat zien we ook terug eigenlijk in de draf. Dus dat je in de schakelingen van achteruit meer, dat hij dan verruimt, maar niet versnelt. En ook in de galop vooral, dat hij zou meer ruimte moeten creëren. Maar zou het achterbeen eigenlijk meer onder moeten treden. En daar vanuit de ruimte te meer sprong kunnen krijgen. Krijgt vandaag voor de stap een 6, voor de draf een 6,5, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 7, totaal scoren van 69 punten, total score 69 points. We gaan door met nummer 8, Feline, voorgesteld door Hilke Elgersma. Zodra je er klaar voor bent, dan mag je wel beginnen. Ik had nog kunnen zeggen dat je het netjes voorgesteld maar.
Aveline E. met Hielke Elgersma. Zeer vriendelijk gereden en voorgesteld. Paard mist in alle 3 de gangen nog een beetje de souplesse en de ruimte. Hij zijn alle 3 de gangen wel correct, maar ja, we missen net een stukje de kracht en ja, meer het losgelatenheid. En ja, dat is eigenlijk in alle 3 de gangen. Dus we zijn gekomen tot stap een 6,5, draf een 6, galop 6,5, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakelen 6, impuls een 7, een totale score van 69 punten. De totally score 69. Dan gaan we nu kijken naar nummer 9, Wieberen H. met Jelmer Ketelaar. Als je zover bent, dan mag je starten.
Hier de uitslag van nummer 9, Wieberen. Paard met veel voorkomen en veel front. In principe met het rijden vinden we in de draf voornamelijk dat je hem eigenlijk iets meer de hals op lengte zou moeten hebben. En dus dan wil je hem eigenlijk iets te hoog instellen. En dan komt hij wat kort in de hals, waardoor het achterbeen eigenlijk nog meer naar achteren gaat. Algemeen, het paard in de draf heeft eigenlijk veel ruimte, maar mocht wat vlugger zijn. Galoppeert wel gemakkelijk. En dat hij daarin ook wel gedragen is, ook wel goed de ruimte. En stap heeft hij ook wel veel ruimte. Paard heeft wel veel lossigheid en veel zwoeng. Maar mocht in het algemeen in de draf gewoon nog zelf vanuit het achterbeen iets actiever zijn. Krijgt voor de stap een 7, voor de draf een 7,5, galop een 7,5, houding en balans een 7,5, souplesse een 8, schakelen 7,5, impuls een 8, totaalscore van 82,5 punt, total score 82,5 points. Gaan we door met nummer 10, Heeske van Nesmer, voorgesteld door Hanna Goldbach. Als je klaar bent, dan mag je wel beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 10, Heeske vom Nesmer Ziel, met Hanna Goldbach. Een slank, jeugdig paard nog, vriendelijk voorgesteld. Zou nog wat krachtiger door de baan mogen draven, maar heeft in de stappen een hele goede tact en ook veel ruimte. In de draf een fijne tact, een ritme, mist nog wat souplesse en wat kracht. In de galop een mooie opwaarts gesprongen galopade. En met echt wel ruimte en houding. We komen tot de volgende cijfers. In de stap een 7,5, draf een 7,5, galop een 8, houding en balans een 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 7, een totale score van 83. De totally score of 83. Dan hebben we nu een kleine pauze en gaan we verder om 10 minuten pauze hebben we nu. Dus, nou, en dan gaan we dadelijk verder met Hanna van de Benninger met Age Okkema.
straks met nummer 11, Anna van der Benninger. Voorgesteld door Aga Okkema. Mocht je straks klaar zijn, dan mag je wel starten. Ja, maar we erbij bedenken.
We hebben gekeken naar nummer 11, Hanna van der Brenningen met Aag Okkema. Nou, en voor de rest een mooi type. Ze is nog af en toe in de bewegingsafloop wat snel. Zou nog wat meer tot dragen mogen komen. In de aanleuning hier en daar ook nog wel wat wringerig. Vooral een beetje op de rechterbuiging. Wil ze niet helemaal fijn doorkomen. Je probeert er wel heel mooi dat voor elkaar te krijgen. Maar dat zien we toch wel wat terug. Dat ze daar nog wat zoekerig in is. Goede tact, stapt wel in. Soms ietsje kort lang. In het draf, wat gehaast, zou wat meer afdruk mogen. In de galop een fijne, mooie opwaartse galopade. We zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 6,5, galop een 7,5, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 73 punten. De totally score 73. Dan gaan we nu kijken naar nummer 12, Grace Branda Hop van Henk Hammers. Als je er klaar voor bent, dan mag je starten. Ondanks dat hij dan misschien net je zou zeggen van oké, ik word het achterbeen misschien
Maar goed, we zagen wel dat hij heel makkelijk van links naar rechts ging. Dat is echt onmogelijk bij die beesten van de Ja, farm. voor de karren is dat echt wel lastig. Ja, dat kan wel, hoor. Ja, we hebben het wel eens gezien, hè, tegen koeien. Hè? Dat is ook leuk. Ik ben nog ZZ gereden mee. Dan moet je Volt en 10 meter in verzamelde galop met een karre. Dus dan moet je Hoe dan? echt stilstaan van het ding. Knap hoor. Met verzamelen, ja? Verzamelde galop, Volt en 10 meter. Ja. Ik vind het echt super. Die gaat een merrie, die kan haast op een plek galopperen. Dus dan lukt het je Ja. wel. En die andere, Ik vind het sowieso mooi, die karren. Ik vind het wel. Ja, maar dat zeg ik. Heel veel zeg ik zo net ook. Dan zeg ik, kunnen ze weten waar zit dan? Ja. Stop. Even een ietsje zoeken, maar dan een beetje hard en vol door. Ik vind het heel goed. Ik geef dan een 8 voor de deur. dat is wel een mooie verandering. Ja. En een stap ook. Een stap ook. En dat hier voor is het. Maar voor de, ja, voor de gewoon, ik vind het gewoon lekker. Hij stapt echt achter. Zelfs met die kar stapt hij nog achter door een goed door naar voren. Dus hij heeft een goede kar. Trap 8. En dan galop ietsje minder. Ja. Dat hij over rechts. Waarom zit hij hier? Zet 2 en 8. Ik vind dat hij, als je ziet hoe hij Ja, nee, dat is ook zo. En hij blijft echt heel mooi in de houding. Die vrede. Suplessen. Gaat hij heel hoog als je. Deze wordt heel leuk. Het is ook wel een goed paard. Ja. Dus ja, waarom dan niet? Nee. En gewoon starten 7,5. Nou, dat komt goed. Ja, te goed. Te goed is te goed. Iets, maar voor een 4 is dan wel hoor. Iets wel goed. Hebben we gekeken naar nummer 12, Grace Bande Hop. Voorgesteld door Henk Hammers. Een paard wat zich heel goed laat bewerken. Veel souplesse oogt. Makkelijk. In de beweging ook. Hij wil goed schakelen. Oké, hij mocht misschien nog voor het mooie dat je zegt, dit achterbeen nog een fractie krachtiger uiteindelijk. En wat er dan nog iets meer onder. Stapt goed. En blijft ook heel mooi in de houding en balans. En oogt veel souplesse. Stap 7,5. Draf een 8. Galop 7,5. Houding en balans een 8. Souplesse 8. Schakelen 7,5. Impuls 8. Totaalscore 85,5 punt. Gaan we door met nummer 13. Annie van der Heersiel. Voorgesteld door Ria Hettinga. Als je straks klaar bent mag je wel beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 13, Annie van der Herensiel, met Ria Hettinga. Nou, paard doet nog wat groen aan, soms nog wat rommelig in de aanleuning en zou nog wat mooier in de buiging mogen, zowel linksom als rechtsom. Is die nog wat zoekerig daarin en ja, de houding blijft dan ook nog wat neerwaarts. Verder een correcte stap, de takt is correct, pakt ook wel wat ruimte. De draf heeft nog wat snelle bewegingsafloop, nog wat gehaast. En zou daarin ook nog wat stabieler mogen blijven in het ritme. De galopade wel opwaarts en voorwaarts, maar ook wel een stukje losheid en souplesse wat we weer terug kunnen zien komen. We zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7, een totale score van 70,5. De totally score 70,5. Dan gaan we nu kijken naar Heine van der Merksen met Age Okkema. Age, als je zover bent, dan mag je starten.
gekeken naar nummer 14, Heine van der Mersken. Voorgesteld door Age Okkema. Paard wat veel voorkomen heeft. Gruwelijk veel front. Wat daarin in zijn beweging zou hij misschien nog wel iets krachtiger vanuit het achterbeen door mogen treden. Laat zich daarin goed bewerken. En in de stap zou hij nog wel wat meer ruimte kunnen creëren. Wat missen we dan ook een klein beetje in de galop. Paard heeft wel veel voorkomen vanuit zijn voorbeen. Ja, moest dan gewoon nog wat meer die achterkant, nog een klein beetje meer erbij krijgen. Waardoor hij daar wat meer kracht kan ontwikkelen. Krijgt vandaag voor de stap een 6, voor de draf een 7,5, galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls 7,5, totaal scoren van 77,5 punt. En total score 77,5. Gaan we door met nummer 15, Greta. Voorgesteld door Jelmer Chardon. Oh, sorry. Ik kijk alleen maar naar het briefje. Sorry, Al. Sorry, Tjalling. Gaan we door met nummer 16. Duke van de Kippenburg. Voorgesteld door Tjalling de Boer. Als je klaar bent, mag je starten.
kijken. Ik al een beetje zenuwachtig. Ja, jij. Ja, moet ook wel een beetje. Ja, nee, ik ben een zenuwachtig. Ben je zo? In de handen. Ja, ik ben gezenuwachtig. Ik ben gedreven. Ik wil altijd winnen, weet je wel. Als een ander wint vind ik het ook mooi. Dat maakt me niet zoveel uit. Maar ik probeer te winnen. En als een ander het heeft, vind ik het ook heel mooi. Ik ben niet zo dat ik dat doe, weet je wel. Nee, Maar ik wil wel altijd winnen. als het terecht is te verliezen of te winnen, dan heb ik het ook geen probleem mee. Hè? Nee, als het terecht is, is het terecht. Als het terecht is, maar als het onterecht is, Ja. en je ziet echt dat het anders is, Dan kan ik dat, echt maar, dan dat, kan ik echt dan ben ik echt daar ga ik liever voort. Ja. Als ik begin te praten met de mensen daar. Dan ga ik liever voort. Ja, ik ook. Je moet Dan weglopen. zeg ik wat waar ik later spijt van heb of zo. Ja, precies. En, Je kunt beter weggaan. Dat heb ik ook. We hebben gekeken naar het Joeken van Kippenburg met Challing de Boer. Nou, de merrie is nog wat rommelig in de aanleuning en zou wat mooier tot dragen mogen komen in het geheel. Wel een hele goede stap, een ruimte, hè, maar ook daarin toch nog wel wat lossigheid. De draf, het wel een heel mooi ritme, maar het blijft wat kort in het voorbeen en het achterbeen zou ook nog wat mooier onder mogen treden. In de galopade, wel een mooie opwaartse galopade, zou iets meer aan mogen sluiten van achteruit. En dan ook daarin missen we toch een beetje weer dat ruggebruik. En ze is af en toe gewoon nog wat rommelig in de aanleuning, wat dan weer die overgangen bijvoorbeeld ook weer wat stoort, doordat ze dan zich net even weer uitdrukt. Dus dat is gewoon jammer. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls een 7 en een totale score van 73,5. Een totally score of 73,5. Dan gaan we nu kijken naar Jurre met Age Okkema. Als je zover bent, Age, dan zien we je in de ring. Oh, oké. We horen net dat Jurre met Age Okkema niet komt. Dus dan gaan we denk ik door naar nummer 18. Guusje van de Bokkenfarm met Hendrik Eppinga. Dus als Hendrik zover is, dan mag je rustig gaan starten.
van nummer 18, Guusje van de Bokfarm. En ja, goed, wat heel erg jammer is eigenlijk dat het paard heel erg leeg loopt aan het einde. Je moet te veel hem helpen, zeg maar, om dan nog de laatste stukje te vervolgen. Want hij heeft de rechte galop eigenlijk weinig laten zien. Toch vinden we het een paard wat veel houding toont en wel ruimte. Mist wel gewoon nog de kracht. Hè, maar en heeft veel jeugd, dus waarschijnlijk nog groen. Hij heeft wel ruimte in zijn bewegingen. In de galop, linksom galoppeert hij eigenlijk wel goed. Hij heeft hij ook wel opsprong en hij heeft ook wel daarin houding. Maar rechtsom hebben we eigenlijk niet gezien. Dus dat wordt wel iets afgestraft daarin. En ook het impuls, het algemene voorwaartse, dat hij dat toch moet volhouden aan het einde ook. Krijgt voor de stap een 7, voor de draf een 7, galop een 6, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 6, totaalscore van 73,5 punt. Van 73,5 points. En we gaan door met nummer 19. Uniek Prinseske. En voorgesteld door Age Akkerwa. Als je klaar bent mag je wel beginnen.
gekeken naar Unique Prinseske met Age Okkema. Age was af en toe iets te enthousiast en wilde er echt vol voor gaan. Maar we hebben ook genoten van je, dus dat scheelt. Nee, het paard is echt in de stap. Zou ze wat losser in het lijf mogen? Zou ze wat mooier ruimte mogen pakken? Dat hebben we echt wel correct in de takt, maar echt wel meer in de ruimte. Nou, de draf, heel veel afdruk. Echt veel ruimte, veel buiging, spronggewricht, mooie swing. In de galopade daarentegen ook weer heel goed opwaarts. En met een goed achterbeengebruik. Nou, je had even wat pech in je rechter galopade dat er wat spanning kwam. Nou, dat deed je eigenlijk nog een rondje extra prima. Omdat wij ook wel snapten dat daar spanning door ontstond. Dus, en dan zag je ook wel dat de tweede volte weer beter was. En dat ze daar weer mooi ontspande. Dus dat had je eigenlijk wel netjes opgelost. In de stap een 6,5, de draf een 8,5, galop een 8,5, de houding een balans een 8, souplesse een 8, schakel een 8, impuls een 8, een totale score van 87 punten. Totally score of 87. Je moet die andere nog... En je moet het nog in het Engels zeggen. We gaan nu nog kijken naar nummer 20. Itske van Dijkstra Staten met Henk Banners. Dan kijken we naar de tuin. Succes!
uitslag. We hebben gekeken naar nummer 20, Ietske van Dijkstra Staten. Voorgesteld door Henk Hammers. Een paard wat veel fronten heeft. Wat in de beweging eigenlijk wel correct is, maar zou het nog iets langer vast kunnen houden. En de momenten zeg maar, dat hij het doet ook iets langer kunnen volhouden. Is dan misschien toch ook nog wel ietsjes jong en jeugdig. We krijgen vandaag voor de stap een 7. Voor de draf voorbeengebruik een 7. Draf achterbeengebruik een 7. Draf zweefmoment een 7. Houding en balans een 7. Front een 7,5. Souplesse een 7,5. Impuls een 7. Totaalscore van 78 punten. Wil ik iedereen bedanken hier voor in Warga. En tot de volgende keer. Oh ja, total score of number 20 is 78 points.